We staan hier op de zuivering Nieuwe Wetering. Deze zuivering wordt momenteel uitgebreid en volledig gerenoveerd. De zuivering nieuw wordt uitgebreid met een tweede nabezinktank. De nabezinktank zal het schone water van het slip scheiden. Wordt dan geloosd op het oppervlaktewater en het slip wordt geretourneerd naar de biologische zuivering. En onderdeel van de nabezinktank is het plaatsen van een zogenaamde ruimere brug. Die brug die draait rond in de nieuwe tank en die zorgt ervoor dat het slip wat in de tank bezinkt weer teruggevoerd wordt naar de zuurstofloze ruimte waar een biologisch proces plaatsvindt. Vandaag wordt de brug geplaatst. Die is gemaakt in België en die is gisteravond al naar Nederland gekomen. Vanmorgen vroeg is dus de brug met een vrachtauto door het dorp heen aangevoerd met allemaal hele krappe bochten wat maar net ging. Die is onder de kraan gaan staan en de brug is van de vrachtauto afgehaald. En nu wordt de brug hier buiten het werk afgemonteerd. En als die zo direct helemaal gereed is, wordt die ingehesen en in de constructie gemonteerd. Roy Haskoning heeft de voorbereiding van dit werk gedaan. En er is een lange tijd van ontwerp aan vooraf gegaan. En dat komt dan uiteindelijk tot realiteit bij bijvoorbeeld de plaats van deze brug. Het plaatsen van die brug in die tank, dat is wel iets wat een mijlpaal is, omdat daarmee feitelijk de tank zijn voltooiing nadert. Ja, veel zuiveringen zijn verouderd. De eisen waarop je het water mag lozen zijn in de loop der jaren aangescherpt. En dus moeten de zuiveringen daarop aangepast worden. Oftewel, het water moet verder nog schoner gemaakt worden voordat je het mag lozen. Nou ja, je ziet achter ons dat er nog behoorlijk wordt gebouwd. Er wordt nog beton gestort, er worden nog wanden geplaatst. En straks komen nog heel veel installatieonderdelen, elektrische, werktuigbouwkundig, die er nog bij komen. En we zijn hier nog wel 3/4 jaar aan het verbouwen. Het streven is om eind dit jaar, 2022, de zuivering volledig operationeel te hebben en opgeleverd te krijgen. En dan kan deze zuivering weer 15 jaar mee zonder grootschalig onderhoud.